Grauw is een van de peerdwarpen in Friesland dat door 2 iersclubs beschikt. Iersclub Grauw bestaat 150 jaar en Iersclub Var het Jonge Valkje, bedoeld voor de Jonge Rijn, 100 jaar. Geer werk je nog eens volop, maar fuseren zit er net in. Nee. De verhoudingen die binnen prima en je moet het proberen om draagvlak te krijgen. Alles wat fuseert, krimpt in. En ik denk in zo'n dorp als Grauw, wat voldoende omvang heeft om 2 besturen te houden, is dat prima. Uit hand van de loco-burgemeester krijg je bij de vereniging op haar jubileumreceptie de koninklijke erepenning. Geweldig dat je dat krijgt. Dus gewoon een streep onder de eer waar je doet en dat je voor de jeugd aan de gang bent. Want daar maken we toch van ha. En daar ben we dan echt heel druk mee. En dat gaat echt heel best. En dat is natuurlijk leuk als je zo'n onderscheiding krijgt. Dus die komt mooi in de kantine in de bestuurskamer. En dan kunnen we mooi naar zien. Want het is een geweldig iets wat er nog gebeurd is.